Studenten in het mbo en heger onderwijs maaien van joet al weer fysiek lessen volgen. Een grote verademing voor een soort jongerijn, want ze hier het bot mist. Dat geldt ook voor de leerlingen van mbo-squallen Ares in Boetenpost. Ik ben wel blij dat ik weer op school ben, jawel. Heel veel, ik nou met die lockdown, alles wie dicht. Dus de koers, ik net naar school, de koers net ergens heen überhaupt. Dus dat weer soms wel moeilijk om een beetje die plak te vinden in met al die regels. Nou ja, je begint op een gegeven moment wel echt te vervelen thuis. Dus. Hoe vies het om er te wezen? Het is wel leuk, vooral met de dieren ook, vrienden op school. Opdrachten zijn wat minder, maar het hoort erbij. Wat pisse joet krijgt dan het wel? Vandaag moeten we observeren, opvallende zaken. En straks is het weer bijvoeren. En kijken als de dieren in dat verblijf ook nog wat hebben. Foto's maken, doorgeven, zodat de dierenarts weer kan komen, indien nodig. De Jilde Wolbeheinings. Er maaien maximaal 24 mensen tegelijk in de klasse of collegeceel zitten. Uit zijn bij tentamens en examens. Ek matten de leerlingen orometer afstand houden. En binnen en buitendoor een moelkapje dragen. En dat is nog wel eens knap lastig. Bijvoorbeeld best wat aan het eten zijn en dan mat hij meteen op. En ze binnen soms wel aan het attenderen van dan mag ze hem echt per se op. En soms is het wel best wel lastig. En ik wel irritant, want ik moeilijk ook verstaan natuurlijk. De docenten op Ares vernemen ook dat het de studenten goed docht om weer op school te wezen. Je merkt dat sommige studenten ook echt wel een beetje door dol heen zijn. En ze zijn enthousiast om elkaar weer te zien. En ze hebben dat sociale aspect echt wel heel erg gemist. Zoals deze week, we zijn niet zo gefocust op het werk. Hè, niet zo heel erg op dat ze opdrachten moeten maken. En soms laten we ze ook even, zodat ze ook het sociale en het gezellige, dat mag er nu ook even zijn. Meer gewoon dat je weer mensen kan zien die je bijvoorbeeld thuis niet ziet. Het is meer gewoon vrienden die je alleen op school hebt en niet buiten school. Dan is het wel gezellig.